Het is echt bewezen dat het een van de grootste bedreigingen is voor de mensheid. Nu al en voor de komende jaren. Het gaat echt om ons bestaan. Ja, de aarde overleeft het wel. Hè. Als wij met z'n allen de pijp uitgaan, die aarde herstelt zich wel weer. Maar daar gaat wel zoveel leed aan vooraf. En dat vind ik echt waard om voor te strijden. Vorig jaar heb ik ook meegedaan. Toen hadden we heel de dag noordoostenwind. Dat was echt heel pittig. Dus toen heb ik echt bijna 10 uur lang voor mijn gevoel tegen de wind ingefietst. En nu hadden we op een gegeven moment wel een beetje wind tegen. En toen had ik het wel echt even heel zwaar. Rond de 170 kilometer of zo. Toen dacht ik echt, want het is nog zo ver weg, Groningen. En toen ineens was de wind gaan liggen. Vorig jaar kwam ik aan in Groningen en toen dacht ik echt, kan niet meer. En nu dacht ik, oh, weet je wel, toch nog leuk gefinished. Ik ben Eva van der Kooi, ik ben 27, ik woon in Rotterdam en ik werk bij het KNMI. En daarnaast ben ik ook actief als klimaatactivist bij Scientist Rebellion en Extinction Rebellion. Ik denk dus wel echt dat het klimaatprobleem mij zo aanspreekt. Het komt echt vanuit een rechtvaardigheidsgevoel wat ik van mijn kinds af aan heb meegekregen van mijn ouders. Ze hadden me zo, zeg maar, als je dan aan mij gaat vertellen van als we niks doen, dan gaan er heel veel mensen dood van de honger door droogte. Dan schrik ik daar ontzettend van. Dan denk ik, shit, daar moeten we gewoon nu iets mee doen. Dus het is heel goed te begrijpen dat je niet nu een probleem wil aanpakken wat je eigenlijk niet direct voelt. Maar er zijn nu gewoon al dingen aan de hand die aan klimaatverandering vast te koppelen zijn. Zoals die overstroming in Limburg in 2019, zoals veel langere droogtes in de zomer. Ik hoop dat mensen die urgentie gaan voelen, maar ik ben gewoon heel erg bang dat het nog veel erger moet worden voordat mensen zeggen, oh damn, dit is echt super erg. Nu moeten we echt iets gaan doen, terwijl het dan eigenlijk al misschien wel te laat is. Waarom doe je mee? Ja, nou die gedachte heb ik wel een paar keer gehad ook in de aanloop naar die fietstocht toe. Ik denk dat je een heel spectrum nodig hebt aan verschillende soorten tactieken om dat bewustzijn te vergroten en mensen in actie te krijgen. Voor sommige mensen zal een blokkade op een snelweg aanslaan. En voor sommige mensen zou het misschien meer aanslaan als zij op een soort van rustigere manier kennis maken met dit probleem. En misschien door middel van zo'n klimaatbelofte aan de slag gaan met veganistisch eten bijvoorbeeld. Dus ik denk dat je gewoon van allerlei kanten dingen nodig hebt. Je blijft mensen nodig hebben die petities maken en petities tekenen. Je blijft mensen nodig hebben in de politiek. Het feit dat je met een bedrijfsteam meedoet en dat je eigenlijk dus een soort van kleur bekent. Dat is best wel een goede manier om als bedrijf te kunnen zeggen, hé kijk, wij maken ons daar zorgen over. En op die manier denk ik ook dat je een soort van stok achter de deur voor jezelf hebt gezet als bedrijf. Van oké, nu moeten we wel. Er is altijd iets om voor te strijden. Er is altijd wel, al is het één mensenleven of één iemand die later een comfortabeler leven heeft door wat jij of ik doet.